De wereld verandert snel en de schaarste aan grondstoffen wordt alleen maar groter. Wanneer je niet recycelt, dan sluit je niet de cirkel en heb je dus ook geen oplossing voor het probleem van de schaarste van grondstoffen. De enige oplossing is echte circulariteit. Producten aan het eind van de levensduur niet meer weggooien, maar recyclen om de grondstoffen van die gebruikte producten te gebruiken om nieuwe producten van te maken. Bij ons bij Tarkett heet dat Restart. Restart betekent dat we met partners ervoor zorgen dat de producten aan het eind van de levensduur teruggaan naar de verschillende Restart-centra. Het gaat om samenwerking. Een samenwerking in dit geval tussen Tarkett, Borenberg en De Meeuw. De Meeuw is een industrieel bouwbedrijf. Wij produceren modulaire units. Wij werken al geruime tijd samen met Tarkett. Tarkett is echt onze preferred supplier voor alle vloerafwerkingen binnen onze modulaire units. En dat doen we in combinatie met de firma Borenbergs, die de stofferingen aanbrengt. De Borenbergs groep vindt de samenwerking, partnership heel belangrijk, waarbij de eindgebruiker, zeg maar onze klant, Borenbergs en de leverancier in deze Tarkett een driehoek vormen, omdat we met elkaar een gezamenlijk belang hebben om tot het beste resultaat te kunnen komen. Waar we de eerste jaren gewoon een klant waren en de laatste 8 jaar echt meer partners van elkaar geworden zijn. Op basis van inkoopmaterialen, kennis delen, duurzaamheid. Wat je ziet is dat er in de traditionele bouw ontzettend veel afval ontstaat, dat er veel faalkosten zijn en wij produceren in een industriële omgeving. Daarnaast komen units na gebruiksperiode weer terug bij De Meeuw en wij zullen die materialen een nieuw leven geven en dat doen we middels ons circulair businessmodel. Dus we demonteren grondstoffen in onze grondstoffenfabriek, materialen slaan wij op en zullen we in de nieuwe assemblage gaan toepassen. Wanneer dat niet lukt, zullen wij materialen in gaan zetten op de tweedehands bouwmaterialenmarkt. En de derde stap is dat we de materialen die vrijkomen terugbrengen aan onze toeleveranciers. Zij maken daar nieuwe producten van en die kopen wij weer aan en zo willen wij onze circulaire keten sluiten. Er komt best wel wat materiaal vrij als wij units onze grondstoffenlijn binnenhalen en de vloerbedekking demonteren. Nou, wij zochten daar een oplossing voor, dat hebben we samen met Borenbergs en Tarkett gevonden. We hebben een materiaalstroom waar dus lijm en egaline achterblijft. Die demonteren wij in de fabriek en zamelen we in. Daarnaast hebben we ook een stroom met zuiver snijafval en ook die stroom wordt ingezameld en teruggeleverd aan Tarkett. Als restartpartner van Tarkett hebben wij een gescheiden afvalinzameling van snijafval en restmaterialen op ons magazijn in Luiksgestel. Maar op de projecten zorgen wij ook voor het inzamelen van snijafval. Daar hebben wij houders met zakken van Tarkett waar wij snijafval opvangen. En dat wordt hier weer op locatie ingenomen of het wordt op de projecten rechtstreeks door Tarkett opgehaald. Nou, we werken al geruime tijd samen met Tarkett. We hebben beide een duurzame gedachte. En we vinden het dan ook niet meer dan logisch dat alle materialen die wij demonteren in onze fabriek teruggaan via het Restart-programma met Tarkett. En dat we daar een duurzame bestemming voor vinden. Wilt u ook daadwerkelijk bijdragen aan een echte circulaire economie? Sluit u dan bij ons aan en word Tarkett Restart partner.